Het binnen de beste leerlingmitselders van het land. 3 dagen lang moeten de jongens mij elkaar werken. Ja, het gaat goed. Ja. Wat moet je mooi zien? Een poort voor het park en kerkhof. Is dat een ingewikkelde klus? Ja, het is wel pittig. Gerben Leij uit Moddergot woont bij de Frieske kampioenschappen en hoopt het nou ook op een landelijke prijs. Ja, ik weet het net. Iedereen is goed. Ja, we zien ze eigenlijk zien. De Friese kampioenschappen, dat werkt nog wel lastig. Ik eigenlijk zelf net toch, maar ja, het heeft me gelukt. Ja, nu is het hier. Doel is het mitselvak te promoten onder de jongeren. De nummer 1 krijgt uiteindelijk de zilveren troffel die het Elsenien graag winnen wil. Mooie inscripties en een heel mooie box, dus het is wel een ding. En dan is inderdaad wel de beste jeugdmitselaar van Nederland. Hè? Het is natuurlijk wel, dan is het wel talent. Bij eerdere edities waren de mitselwerken voor een dadelijks naar de wedstrijd afbrutsen. Dit hier bleven de bouwwerken staan. En dat viel voor de meeste deelnemers al als een prijs. Ja, dat is het mooiste van alles nog. Als ik later een vrouw kreeg, dan kan ik het mensen zeggen, dit had ik op mijn 16e metselen. Ja, dat is het mooiste ervan. Ja, die zilveren troffel is mooi om te winnen, maar dit is het mooiste. Ik kan mensen zeggen, dit had ik gebouwd. Nou Freed wordt de winnaar van de zilveren troffel bekendmaken.